Het wereldberoemde koffiemerk Nespresso opent in het voorjaar van 2015 een eerste Limburgse vestiging aan de Grote Markt in Hasselt. Dat zal gebeuren in dit pand op de hoek met de Kapelstraat en de Hoogstraat, waar tot voor kort modehuis Bella gevestigd was. Samen met de Inno iets verderop is het meteen de eerste winkel in Limburg waar je Nespresso-capsules kan kopen. Koffiedrinkers moeten die vandaag nog online bestellen. Of kopen in Maastricht, dat kan ook. De kwaliteit of de winkel zal ook een 12-tal mensen aan het werk zetten. Ja, die samenwerking is zojuist voorgesteld en voor ons is even naar de studio gekomen hier Tom van den Put, schepen van ruimtelijke ordening, maar ook van lokale economie. Ja, meneer van den Put, alweer een prestigieuze naam erbij in Hasselt. Waarom kiezen die namen voor Hasselt? Wel ja, goed nieuws. Ik denk dat we met Bella opnieuw een internationale trekker hebben. Na Inno, Starbucks en La Bottega, Primark, allemaal namen die de afgelopen weken zich hebben aangekondigd, zijn we daar zeer blij om. Het is zo dat we dat doen binnen een visie. We hebben als stadsbestuur een rapport laten maken door Idea Consult. En zij geven ons een stukje met de conclusie van dat rapport de richting aan waar Hasselt naartoe moet. Wij zijn vandaag vierde handelsstad in Vlaanderen. Wij willen die ambitie waarmaken, bestendigen. Maar zij zeggen heel duidelijk, versterk jullie winkelassen in het centrum. Zie de Kanaalkom of Blauw Boulevard als een binnenstedelijk project op termijn. 3, zet uw winkelreuzen zoals IKEA en Decathlon, die zich afgelopen maanden ook hebben aangekondigd, zet die buiten uw grote ring en dan zal Hasselt de komende jaren opnieuw versterkt worden als Hasselt als winkelstad. Ja, maar wat opvallend is, Nespresso, dat is een hippe naam. Ja. Ook Starbucks komt bijvoorbeeld naar Hasselt, dat is ook een hippe naam. Is dat een bewuste politiek? Ja, inderdaad. Dus zij adviseren ons om de markt heel proactief te benaderen. Ga spreken met die groepen en in overleg met uiteraard de eigenaars van de panden. Ga op zoek naar geschikte panden waar zij op de AAA-locaties, heet dat dan, hun winkel zouden kunnen vestigen. Dat doen we ook. We hebben 1,5 jaar heel hard gestudeerd. Nu is het tijd dat we ons beleid uitrollen. En we kunnen afgelopen maanden heel veel goed nieuws aankondigen en de kersen ook plukken. En dat maakt het wel boeiend. Ook Primark komt trouwens naar Hasselt, hè? Ook Primark, ja, het is zo'n spook. Het gaat al weken of maanden mee. Hè. Aan het Molenpoortplein is een mooi nieuw gebouw verrezen afgelopen maanden. Dat heeft wat overlast gezorgd op vlak van de bouwwerken. Maar nadien, als dat open gaat, dat zoals met Innovation ook zo, aan de Koning Albertstraat, als dat open is, dan zeggen de omliggende winkeliers, ja, dit is een toptrekker voor ons als centrum. En dus Primark zal daar zich aan het Molenpoortplein vestigen. Ja, dat kunnen we bevestigen. Dat kan u bevestigen. Dat zorgde de afgelopen weken in de Nieuwstaat in Brussel nog voor hilarische taferelen van lange files. Ja, inderdaad. Het zijn trekkers van internationaal karuur en zij zorgen voor heel wat verkeer en transactie in het centrum. En ja, net zoals Inno en mogelijk ook het vervolg met een IKEA en andere, wat toch een ander type van winkel is, maar willen wij echt die koppositie in Hasselt willen wij die bestendigen en nog versterken. Ja, vierde winkelstad van Vlaanderen. De concurrentie is natuurlijk groot, maar als je die ambitie bekijkt, dan denk je dat jullie willen opschuiven naar een nog hogere plaats. Ja, natuurlijk. Hè. In bokstermen zegt men wie schrik heeft, krijgt slaag. Wij hebben in Hasselt helemaal geen schrik. Wij gaan nog bijkomen op de gas staan en wij zien dat hier afgelopen maanden de kersen kunnen geplukt worden. En nog eens, het zijn internationale spelers die zorgen voor verloop, zorgen voor bezoek. En dat gaat ook de zelfstandige ondernemer, winkelier en horecaman in het centrum ten goede komen. En wij krijgen daar heel veel positieve reacties op. Er is één groot nadeel, dat is het verkeer in Hasselt. Gisteren zat de hele stad ook weer volledig dicht. Ja. Mensen komen naar Hasselt, maar helaas kunnen ze er heel moeilijk parkeren. Wat succesvol is, is de aantrek. Wat dan inderdaad een pijnpunt is, is de mobiliteitsdoorstroming. Nu, ik weet, mijn collega Rob Beenders van Mobiliteit werkt daar zeer hard aan, zowel op vlak van verkeer als op vlak van parkeerbeleid. Wij gaan bijkomend aan de Kanaalkom een parking leggen van 2500 voertuigen. Wij gaan dat ook doen aan het cultuurcentrum als stad waar we een ondergrondse parking gaan leggen. En we gaan iets doen aan de doorstroming op de Grote Ring. Bijvoorbeeld met de werken die daar plaatsvinden aan de rotonde naar Sint-Truiden. Voor de komst van IKEA ziet u vandaag al op het terrein dat we daar effectief al maatregelen nemen. En daar is de collega toch wel heel hard aan het werk. En dat gaat ook daar resultaten opleveren. Het is niet uw bevoegdheid, dat weten we, maar wordt het niet hoog tijd dat we de discussie gaan heropenen over de derde Hasseltse ring? Wel, zoals u zegt, het is niet mijn bevoegdheid, maar ik ga ervan uit dat we daar toch wel de komende jaren over gaan nadenken op welke manier dat we dat doen. Dat hoeft geen derde ring te zijn, maar wel het efficiënter inzetten van de autostrades met het wisselen van verkeersafwikkeling in die richting. Maar nogmaals, er ligt een beleidsplan rond op tafel en Rob is iemand die dat heel sterk verdedigt, ook in Brussel. Want ook het agentschap Wegen en Verkeer, zoals u weet, heeft daar een sterke vinger in de pap. Maar een derde ring, dat is utopie.
voor Hasselt? Wel ja, ik denk niet dat de oplossing is een derde ring. We hebben al een autostrade rond onze stad. We hebben een grote ring en een groene boulevard. Ik denk dat dat al 3 ringen zijn op zich die er gelegen zijn. Ik denk alleen dat het efficiënter moet ingezet worden met een beter verkeersgeleidingssysteem, met een beter parkeergeleidingssysteem. En daar wordt hard aan gewerkt. Ja. De laatste vraag nog, het IKEA-dossier. Ook daar is nu vooruitgang. Er kan heel snel begonnen worden met de bouwwerken, heb ik begrepen. Wel, zowel voor IKEA als voor de Blauwe Boulevard is het dat de stad de bouwvergunning heeft afgeleverd. Daar zijn mensen die in beroep zijn getrokken. De provincie heeft in de 2 dossiers een uitspraak gedaan, zowel voor de Blauwe Boulevard als voor de IKEA. En 2 keer heeft de provincie het stadsbestuur gevolgd en gezegd dat zijn goede projecten, die zijn ook stedenbouwkundig onderbouwd, dus het kan doorgaan. Het kan zijn dat er een derde beroepsprocedure komt bij de Raad van State, maar dat moeten we afwachten en kan ik ook geen voorafnamen in doen. Wanneer is de eerste spadesteek bij IKEA? IKEA was gehoopt 2015. Door de vertraging met de procedures die gevoerd worden zal dat een jaar vertraging oplopen. Wij hopen op 2016 en we mikken samen met IKEA de opening in 2016. Tom van der Put, hartelijk dank voor de Graag toelichting gedaan. hier in de studio.